En toen moest hij nog gaan vliegen naar die afsprong, die dubbele salto met die dubbele schroef. En de Flying Dutchman, hij ging. En toen kwam dat moment dat hij stond. En ontlading was er in de Noord. Als Hans van Zetten het vertelt, dan wordt het zuiver verspannend. De Olympische oefening van Epke Zonderland. En omdat het zo spannend wie en een unieke vrouwenprestatie, is er nou een wassen beeld in Madame Tussauds. Nou, dat moment dat hij landde op de vloer in een hoge landingshouding. Dit moment. Wat nu moet gebeuren. Daar is hij. Epke Zonderland. Tja, zei het maar. Waar is de echte? De gelijkenis is grut, vind ik de haatpersoon zelfs. Nou, het eerste wat me opviel, wie toch mijn Tosken, die eigenlijk precies hetzelfde doen. Maar de sproetjes die liek je heel erg. En een heel liets detail, zelfs als goeie shots, dan kerst toch een paar hirkens op mijn wangen die ik net heel scherp heb uitgekeerd, waarschijnlijk op de wedstrijd. En nu komt hij tussen Gorbachev, Madonna en Michael Jackson te staan. Ja, bijzonder hè. Ik denk dat ik wel heel apart is als ik daar een keer binnen in mezelf de show. En dat is nog net alles. Haast nog mooier vindt de turner de volgende verrassing. Het zal een eerbetoon zijn aan een groot sportman. De turnhal, dat hij safvolle oeren trobracht heeft, draagt toernooi zijn namen. Op het moment dat het dan wordt onthuld, dan merk je wel dat het wat maar niet doet. En zo is Epke Zonderland in één keer, 2 keer vereeuwigen. In zowel namen als beeld. En er zijn net volle die hem dat nooit zeggen kunnen.